Het is dinsdag 8 oktober, de dag dat koning Willem-Alexander voor het eerst alleenig in Friesland is. De Martens van de Astromuis 50 uren taakstraf krijgen. En het is ook de dag dat deze tweet wederom net verstuurd wordt. Ja, een hele goeie joen en welkom bij Bient. Maar joen, nieuwe methoden om de winkelstritten weer wat vol te krijgen. En de ziektocht van man van Grutte Pier. Het begon in een huiskamer, maar nu komen er zo'n 250 man geregeld bij elkaar om te praten over het manwezen. En verslagjouwer Miranda Werkman is deze week maar haar op Sigong naar de man van nou. Mijn vrouw die verzint er meer dan mee, maar daar heb ik helemaal geen moeite mee. Ik krijg zoals dweilen of stafzoeien of jatskipje doe ik wel. Bijen op bed brengen, helemaal geen probleem. Het binnen beelden die je net gauw uit je holle krijgen. Beelden uit Afghanistan van jonge militairen waarvan het onderlief voortblaast is toch een bermbom. Of van die verschrikkelijke beelden van Lietsebeen onder het bloed omdat een bom op een verkeerde plek del komt. Voor u zijn dat vaak fragmenten die je zeggen dan op televisie. En nou ja, wij kunnen ze dan uitzetten. Gelukkig kind dat. Maar van mijn gast hier aan tafel wie dat wel realiteit. Soms dagelijkse realiteit. Operatieassistent Arnold Bloemsma en anesthesioloog Rob Niemeyer werk je gewoon bij in het MCL in Ljouwert. Maar werk je ook voor Defensie. En ze binnen krek waarom van de allerlaatste Nederlandse missie in Kunduz. En daar praat ik maar eens over. Heren, welkom. Dank u. Dank u wel. Ja, dat klinkt heel heftig en dat klinkt ook, net leuk om daarin te werken. Eerst even voor jou, want je bent echt krekland, hè? Ja, eergisteren ben ik thuisgekomen. Je hebben in feite nog het zon van Kunduz tussen bijna de tosken. wel. Ik ben wel onder de douche geweest in de tussentijd, maar ja in wezen wel. En dan? Ik ben het 10 september waarom kom. Dus ik ben alweer een paar weken. En hoe is het om dan nou weer hier te zitten en erover te praten? Ja, nou, de missies, die bleut je wel bij. Hè? Je zit nog in een periode van, je moet weer wennen aan de situatie. En ik ben Rob wat inkomen en dat is echt weer een gevoel van, dat is het team. Hè? Dus ja, dat moet weer even wennen om weer om te wezen. Maar dat komt goed. Ja, lekker toch ook. Weer in Nederland hè, had je dan weer wat de maaitijd nog vielen in de jes, want de temperatuur is er oors. Ik wil even... Nou, voortdurend naar de situatie waarin je hem daar werken. We hebben daar een fragmenten van kleersteen. En ik zou het mooi vinden als jou even mooi praten over wat wij schenken. Dit zijn beelden van Kandahar. En dit is een plek waar je mee werken hebben. Ja, dit klopt. Daar hebben wij allebei gewerkt. Je ziet hier een van de slachtoffers aankomen per Black Hawk helikopter. Die worden dan uit de helikopter met een stretcher ingeladen in de al klaarstaande ambulance. Dat gebeurt op de airstrip. En het vervoer van de airstrip naar het ziekenhuis is maar een klein eindje. Maar toch wordt er een ambulance voor gebruikt. En voor de duidelijkheid, dit zijn beelden, die zijn echt, hè? Ja, dit zijn echte slachtoffers. Ja. Het is niks in scène gezet, dat is echt. En om dit ziet eruit als burgerslachtoffers? Ja, dat kan ik zo 1, 2, 3 niet zien. Dat zou kunnen, dat zou ook militair kunnen zijn. Dat kan ik zo maar dan komen ze vervolgens bij je binnen dus? Ja. Dan wacht je hem zo op? Die komen dan op de spoedeisende hulp terecht, in een van de traumakamers. Daar worden ze dan snel en grondig onderzocht, gestabiliseerd en als het nodig is meteen naar de operatiekamer gebracht. Nou, de operatiekamer zie je hier dan de beelden van. Ben je hem dit toevallig ook? Of steen je hem je tussen? Nee, volgens mij zit er op Leemans. Die ik even zag in beeld. Een van de chirurgen van het MCL. Mooi internationaal team, ja. Ja, en dan komt er weer een on. Ja. Dat is dus de dagelijkse realiteit. Ja, dat gaat achter elkaar door. Ja, ik denk dat we nou wel een beeld hebben van wat er gebeurt. Ja, je kan het haast nooit echt flink krijgen. Want het is een heel rare situatie. Arnold, hoe is dat om dan weer zo'n vracht mooi soldaten of burgers binnen te krijgen? Hoe voel je dat? Nou, dat is derde realiteit. En als dat voor het eerst doet, dan moet je er onwennen. Maar op een gegeven moment kost hij een bepaalde flow en dan draait het gewoon niet mooi. En dan, het is gewoon dagelijkse kosten. Dat wist dat er te lonen kost. Ja, maar het is heel los als het MCL. Dat kun je wel stellen, ja. Ja, dat lijkt me dreig. We komen aanstaan wel op waarom je hem daar zitten, want het had ik een reden. Ik wil met jou even naar een voorbeeld gaan. We zien hier krijgen slimme verwoening. Gelukkig hebben we de meest gruwelijke beelden er wel even uitknipt, want die ziet er wel in. Maar jou hebt 6 keer in Afghanistan geweest. Kun je mij een voorbeeld nemen van een geval wat je nog altijd bijbleef? Ja, een van de gevallen die me nog altijd bijgebleven is van een Amerikaanse soldaat. Die daar binnen werd gebracht, ook via een helikopter. Met 2 benen eraf, 1 arm eraf en nog andere ernstige verwondingen.
Dat zijn hele ernstige verwondingen. Die hebben een kleine overlevingskans. Toch ga je er met z'n allen voor. Eigenlijk met 3 teams tegelijk op een operatiekamer. En dan red je het leven van zo iemand. Wat wie er met die jongen gebeurd? Die was door een RPG, dat is een van die granaten, van die raket, moet ik eigenlijk zeggen, raketten, was hij door getroffen. Dan ben je daarmee bezig. En de vraag is dan, red je het leven? Maar hoe gaat zo'n man dan verder? Hoe gaat hij met zijn leven dan daarna verder? Zonder arm en zonder benen. Dat houdt mij ernstig bezig. Op dat moment, als je bezig bent, dan ga je ervoor. Maar pas later, als dan de rust even komt, de operaties zijn klaar en ligt op de intensive care, dan ga je eigenlijk pas verder nadenken. Ja, is dit goed wat we doen? Maar waarom? Die man die kent al verder leven in Amerika. Ja, maar stelt u zich eens even voor. Zonder functionerend onderlichaam, met maar 1 arm. Het is een heel ander leven. Ben je er gevallen West van waarvan je dacht, nou, dit leven dus, maar dit hier beter net kind? Nou, dit is dat precies zo'n geval. Dit is dat geval. Ja. En dan toch redden? En wat jouwt het jou dan? Onrust bijvoorbeeld? Nou, dan is het mooi als je met een team, met een chirurgs team bent. Hè, Arnold kan er ook over meepraten. Dat je met elkaar even steun zoekt van, joh, waarom doen we dit? Wat zijn we mee bezig? Hoe gaan we dit verwerken? En je praat je even met elkaar. Hebben vaak met Rob Leemans hebben we sterretjes lopen tellen op de hemel 's avonds. Dat is een oorcollega van Ja, dat is een chirurg waarmee ik heel vaak op uitzending ben geweest. Een aantal keer ook in Afghanistan en ook in Irak. Dan denk je na en dan probeer je dat een beetje te verwerken. Maar dat zijn wel beelden die inderdaad lang op je netvlies blijven staan. Ja. Nou, ik ken het ook nog Josje. Maar staat dat ook? Viel dat ook bij zo'n geval? Ja, inderdaad. Als dat op tafel krijgt, dan denk je van ja, wat moet je van komen. Ik probeer die voor mezelf altijd een bepaalde afstand te creëren, maar om daar net de volle bij belutsen te rijden vanzelf. Want ja, de wist net wat er gebeurt. Hè. Dat is hoe moet hij in daar verder. En voor u is op dat moment, zeker als OK-assistent, ben je gewoon vaktechnisch bezig en dat is gewoon niet ding. Ja, want ik wil met daar nou een voorbeeld, dat heeft al verteld aan u. Een jonkje, die wordt dan Sam 18 neemt, die komt dan bij hem binnen. Ja, klopt. Een burgerslachtoffer. Wat is daar het verhaal achter? Nou ja, dat jonkje dat is echt zwier verwoenen rekken door een bermbom. Daar ben ik 12 voor het minder al eigenlijk been, de skonk minder helemaal al. In ieder geval zwier verwoenen hebben we heel vaak opereerd. Ja, en dan denk je van, ja, wat moet er van dit jonkje komen? Ja, we zien inderdaad. Dit is de eerste operatie? Of? Nee, dit is niet eens de eerste. Er zit sowieso geen operatiefoto's bij natuurlijk. Maar wat ik eigenlijk met deze foto's zie hoe is dat... als dat jonkje just, naarmate we verder komen, hij wordt een aantal keer geopereerd. En er is toch een bepaalde blijdschap in zijn eigen weg komen. Nou ja, daar ben we nou al hier. En dan heeft het alweer zoiets van, hij is letterlijk weer waarom komen op een poli. Maar ik denk zijn huid, dat is juist dit zijn de beelden. Ja, en daar laag ik er en denk ja, dat is toch een liedje glimp. En ja, van mezelf heb ik zoiets. Ik hoop dat dit een beetje het beeld is van Afghanistan. Dat er toch een beetje hoop is. Hè? Dit jonkje Sam, want hij heet natuurlijk net Sam. Maar je maakt hem toch een naam aan naar de binnenkant. Om hem te volgen in het hele ziekenhuistraject. Maar Sam is voor u eigenlijk, ik praat er nog wel om met collega's, een beetje het verhaal van ja, hij komt er toch mooi, al zijn handicaps die er nou heeft, komt hij eruit. En hij heeft een bepaalde twinkeling in zijn eigen. En dan denk je, nou, als dit nou het toekomstbeeld van Afghanistan is, ja, misschien doen we het er dan voor. Want wat je met beide bent, je hebt 6 traaien. Ja. Denk je daar dan de hele tijd om? Had je dat zitten? Nee. Nee, tenminste, ja, ik denk wel om je ben, maar net in een relatie maar die... Want dat liep ik niet zo zie van je. Je komt dus uit het MCL, waar je dus echt wel slimme gevallen komen. Ja. Je hebt hem opjoen om vrijwillig bij de Defensie dit te doen. Ja. En hier is dan dit wel verwacht dat ik dit soort verhalen krijg? Of is dat juist de reden west? Nou ja, of het de reden west is, weet ik net. Maar je krijgt natuurlijk van tevoren met collega's die ervaringen al hebben, krijgt een verhaal. En als dat dan echt zelf best, ja, dan krijg je er een beeld bij. En hoe het er mooi omging is, ja, dat wist pas uit het die komt. Want ja, daar kiest ik geen voorstelling bij mij. Het is de hele sfeer, de omjouwing, de temperatuur, het werken met de boetelanders. Ja, het is, ik weet het wat... Nou ja, want ik wil die vraag nog wel stellen. En dan komen we Pieter nog haast onder het einde van dit peteer. Maar je komt daar, je redden mensen. En help je dan voor jouw gevoel ik maar aan de opbouw van Salon? Want ja, ik bedoel, in november houdt die missie op, dan is er net hier meer. Ja, indirect wel. Want juist door de aanwezigheid van de geneeskundige mogelijkheden
kan je het mogelijk maken dat anderen daadwerkelijk die draad daar oppakken. Dus ja, indirect werk je wel mee aan de opbouw. Ja. Ja. En wat doet die kritiek van Karzai? Want die vertelde lessen. Nou, ik denk dat we deze dag nog zei die van NAVO het meer stikken maken als goed dienen. Ja, er was een interview met de BBC van gisteravond. Ja, ik heb er een stukje van gezien. Ik zeg, nou, dat zijn woorden die zijn natuurlijk heel veel rekening van president Karzai. Ja, maar wat viel je daarbij? In eerste instantie dan denk je van ja, je zou haast zeggen ondankbaar. Maar nogmaals, het zijn woorden van rekening. Die heeft een eigen invalshoek. Ja, wollen wat oorzaken? Ja, maar dat... Dat kun je net wel. In Nederland kan je zeggen wat je wil. En het leuke is, inmiddels kan je in Afghanistan ook zeggen wat je wil. Dus die vrijheid van meningsuiting, waar we eigenlijk over strijden, dat stukje vrijheid wat wij hier in Nederland voor vanzelfsprekend ervaren, wat in Afghanistan niet was, dat is er nu kennelijk toch een beetje gekomen. En als de president zelf kan zeggen wat hij wil, dan denk ik dat je toch iets goeds hebt gedaan daar. Heren, tieren dank. En succes aan in het MCL. Dank u wel. Dan Matwek de Vriezen weer goed helpen. Dank u wel. Is de man op ziek naar hemzelf? Grutte Pier is een groep van christelijke mannen die het zo nou en dan bij elkaar komen om te praten over de rol van de man in de maatschappij, in het gezin en in het leeuwen. Mannencoach Klaas kent een bolfine in dit thema en is ik wel benijd. Ze is Klaas. Komen er meer van dit soort groepen? Als het goed oplet, dan juist het gebeuren. Dan is er echt een ontwikkeling. En ik sta er al meer van dat soort trainingen en cursussen van mannen die daarmee bezig zijn. Maar het is nog heel. Het zit nog in de kinderschoenen. Tenminste hier in Friesland. Een week lang zullen we onder slag, maar de mooie van Grutte Pier onder begeleiding van Klaas. De man als kastwinner. Jertiets wie het huid niet alleen nog de kast verzinnen, maar nou ben het ik de vrouw die te verzwaren dat er bree op de planken komt. Zit de man onder druk als jager? We gaan hier man, we gaan mooi in boog zitten. Boog zitten, wat is dit? Voor doelgerichtheid. De bogen, waar komt het thuis? Maar de hazen, of de wilde barg. Mooi geloed, hè? Kunstelijk zetten, dat kreeg. Het eerste wat mij opvoel wie de spelvreugde, om het zo maar te zeggen. Ze gingen maar een bepaalde gretigheid, gingen ze dat aan en ik weet even weer maar elkaar natuurlijk. Ja, zo. 4 uur 6. Al iets knintje. Dat is best, hè? Beste baren. 4 uur 6. Hoe is het dat vrouw die nou ik kastwinner binnen? Verhoort dat de rol van de man? Ja, ik denk dat je als man zijn, dan ga je het, je viel een bepaalde verantwoordelijkheid. Ik denk dat je man zijn, ik vaak je zin wil zwaar hier. Je wil zwaar dat je band eten krijgen en dat je gezin op die manier ik leefde aan, denk ik, terug vast te zwaar. Dus in dat opzicht zullen er iets verhoord komen. Ik denk dat die verantwoordelijkheid, die zie je altijd ervaren als man, denk ik. En die verantwoordelijkheid, die viel je dan ook wel. Want valt het de baan voor als ware, dan leidt het gezin. Een actuele druk op het heen. Ja, zeker een actuele druk. Mijn vrouw die verdient meer dan mij, maar daar heb ik helemaal geen moeite mee. Ik krijg zoals dweilen of stafzoeien of jatskipje doe ik wel. Bijen op bed brengen, helemaal geen probleem. Wij zeggen het sinds mij en ik wel van, hey, we willen de laten groeien. Nou, dat zit daar een beetje onder. We willen de oor laten groeien. Dus juist ik sjen en dan mij soms de ziekers dingen oppakken die eventueel op een oorjaren. Is dat een discussie die we hand hebben? Want ja, man en vrouw die bij elkaar doen het werk, toch? Ja, nee, maar dat is nog net clear. De man die pakt zijn taken wel op, maar die moet nog wel taken krijgen. Dat is het vaak nog. Hè? Ik bedoel, de verantwoordelijkheid voor huishoudelijk werk, jij doet algemeen nog bij de vrouw. En als je dan dit en dit en dit even dorst, hè? En vooral van de was afblijven, dat is wel typisch nog onderwijs. Ja. De man wil wel van alles doen, maar die viel die verantwoordelijkheid nog net. Maar ben je niks zo? Het fascineerde mij wel eens dat de BN's 's nachts wekker waren, mijn vrouw was wekker, ik deed het net. En wie is 's nachts aan het werk, dan was ik wel gewoon wekker. Dan ik helemaal geen, maar als ze er net wie. Als ze er net wie.
Dan waar ik gewoon wekken. Dan denk ik van, hé, hoe kies ook nou? En dat is net iets luis of iets bewust, maar zo werkt het. Maar wat is dat dan? Is dat... Nou, ik denk dat in die holle nog steeds de van uitgist van die oren, die is daar verantwoordelijk voor. Ja, onbewust. Ja, onbewust, ja. Op de Gediek kun je een winkel winnen en in Dokkum broeken ze lege winkels om korting voor te jaan. Op Verskatenplakken in Friesland komen winkeliers in actie om de leegstoon in de winkelstritten om te pakken. En mijn verste gast van Joen had tientallen webshops, maar griest van die lege winkelstritten. Ja, ik zou het krek al op de Gediek hebben winkelje een aparte actiebetocht om in het dorp Knorr winkels te behouden. Het heet Boost Gordiek en Eddie Grotemaat die jet daarbij. Welkom. Die beide in de mix, omdat dat pleit dus voor meer creativiteit bij de ondernemers om workshops of webshops te broeken om meer klanten te krijgen. Nou, hier hebben we dus een specifieke, een mooie actiebetocht. Juster hebben wij derde reportage van horen. Dan kunnen we nog even naar de beelden van zien. Kun je nog even uitleggen voor de mensen die het juster mist hebben, wat dat nou krek inhoudt, die actie van je? Ja, Boost Gorredijk is een initiatief van een aantal Gediekster ondernemers die eigenlijk wat tegen de leegstand in het dorp willen doen. Wij zien een leegstand, maar verwachten ook een groei van die leegstand op termijn door bijvoorbeeld de vergrijzing. En daarvan hebben we gezegd, daar moeten we een oplossing voor vinden. Want een centrum van een dorp bepaalt voor een belangrijke mate ook de leefbaarheid van een dorp. Dus daar moet een diversiteit aan ondernemers zijn. Ja, je zegt hier jouw winkel nog, Edsfietsen. Ja, precies. Dat kunnen we nog wel even nemen. Ik zocht jou op internet. Ja. Ik kon je haast net vinden. Dat is ook wat. Ja. Dat ik in Skelten. Ja, ik zocht. Ja. En wat voelde je op? Nou, dat is moeilijk te vinden weer. Ja, vind ik een bewuste keuze wezen. Wat gebeurt er dan bij jou als internetondernemer? Nou, dan jok je hem in hand. Zo simpel is het wel. Maar van de andere kant, we hebben de cracker gewoon. Nou, vertel eens, wat is de reden ervan? Nou, ik heb, als we het hebben over internet en hoe ik daar persoonlijk mee omga, denk ik dat het medium perfect is. En de manier om bij een groot publiek terecht te komen. Ik op mijn beurt lift graag mee met het collectief. En ik heb keuzes gemaakt om mijn fietsen via Marktplaats te verkopen. Bijvoorbeeld dus via internet? Jawel. Maar net mijn eigen site. Die heb ik wel, maar dat stelt net zo volle voor. Nee. Waarom heb je verkeers om net... Ik bedoel, dat is toch net zo duur meer? Skelten om een mooie website te bouwen? Nee, dat is het leuke van Sint-Wurg. Eigenlijk is het een webwinkel voor €0 al del zetten. Ja. Want we zitten op dwarssporen. Hè? Jos zei van die winkelstritten die ben leeg, dat doen we nog een actie mooi. Precies. Daar gries ik van. En terwijl we klein zeiden al van nou, daar kunnen we wat ontwand. Wat zou nou bijvoorbeeld voor de Gediek een goede actie wezen om en die winkelstritten vol te krijgen en ik iets met internet te doen? Nou, ik denk dat ze op zich in de Gediek al heel goed bezig zijn met die samenwerking. Mij ook al zien van hoe kunnen we dit vullen, hoe kunnen we dit oplossen. En volgens mij moet je het volle meer als ondernemers mij ook zien van hoe pakken we dit op. En hoe zorg je gewoon dat het aantrekkelijk wordt voor mensen om naar het winkelcentrum te komen. Ja, en wat voor vorm dat moet krijgen, ik denk dat dat dorpsspecifiek is. Ik denk, maar muziek dat het altijd goed, ik kan leuke dingen bedenken, speeltjes. Maar ik denk ook wel dat protte mensen gewoon behoefte hebben aan een bepaalde soort van activiteit en mijlkoor. En ik denk dat zulke dingen heel goed werken. Alleen ik denk dat het lastige Sint-Wurg is gewoon om dat even makkelijk te organiseren. En ja, dat is toch redelijk nou die of net, maar Boost Gordiek? Nou, ik denk dat er een bepaalde drive tussen de ondernemers zit. Die hebben iets van, wij willen de schouders eronder doen en we gaan er gewoon voor. En die willen er gewoon keihard aan. En ik kom uit de buurt van de Gediek, dus ik ben daar bekend. Maar daar leeft ik net echt de negatieve tendens is maar. Van klagen en dit is net goed en dat maar oors. Het is wel echt een dorp waarin mijlkoor en we werken hut en we gaan ervoor en we gunnen het mekaar ik. En daar wil ik even op inspringen. Want ik heb ook maar fietsmakersprutsen die zeiden... wij hebben wel degelijk last van al die webshops. Ja. Fietsen ben makkelijk te koop op een webshop. Dan krijg je een doorze en hoeft vervolgens kist zelf wie hem kan zetten. Precies. Maar die mensen die komen wel 2 weken van tevoren is bij mij die fiets u testen. Ja. Is dat een voorbeeld dat jou ik herkennen?
Ja, ik denk niet dat specifiek voor de fietsenbusiness het geval is. Ik denk dat meer ondernemers daar last van hebben, om dat zo maar te zeggen. Maar goed, ik denk dat we ook in een tijd leven waarin dat kanaal online ook een volwaardig verkoopkanaal is. Waar wij als ondernemers ook een oplossing voor moeten zoeken. Maar heb je er les van? Webshops? Ik heb mensen in de winkel die bij mij een fiets komen proberen en die ik vervolgens met een webshop sticker op de fiets voorbij zie fietsen. En wat doet dat met jou? Even, hè? Want, dat is vervelend, maar Nou, vervelend? Dan steert de vlokken, denk ik. Ik vind het vervelend, maar als er een sticker van een collega-ondernemer op zit, dan vind ik dat ook vervelend. Niet omdat ik die mensen hun handel niet gun, maar uiteindelijk wil je als ondernemer, daar doe je het ook voor, los van het plezier wat je in je werk moet hebben, wil je ook een beetje geld verdienen. Ja. Wij komen de strijd op om te zien wat mensen daar nou eigenlijk van in de gaten hebben, van die webshops. En wat ze doorgemaakt de ondernemers in de stad of in het dorp. Ik koop niet via internet, nee. Ja, wel eens wat voor de band, bij de Hennis en Maurits of de Weekamp. Ja, wel klein vooral. Het is meer het gemak, maar ik ga er nooit zo bij stilzien dat dan een winkel leeg staat hier. Ik denk dat er nog steeds een markt blijft voor winkelen, aangezien in Nederland winkelen nog steeds een van de meest favoriete vormen van een vrije tijdsbesteding is. Denk ik dat dat wel gaat meevallen. Nou, kijk, was toch zo'n skelten. Mensen willen eigenlijk wel weer waarom nou die knussen giet. Maar dan ben ik vooral die zegt, ja, ik weet eigenlijk helemaal niet in de gaten dat als ik wat in de webshop komt, dat bij mij in de winkel zit, het spul leeg staat. Nee. Wat zit daar bij mensen? Nou, ik denk dat mensen daar zijn net zo bewust mee bezig zijn. Dat is ik heel logisch. Iedereen ziet het zijn eigen gemak en zijn eigen route. Daarbij wil ik ook graag aan dat op dit moment de merken van online verkopen is ik nog maar 6%. Dus eigenlijk bestaat de hele wereld ik nog wel een beetje uit winkels en dergelijke. Alleen nog die zakt op dit moment in. Dus dat verneemt in combinatie met dat online verkopen erbij komt. En per jaar met 160% stijgt. Dus dat is een snelle stijger. Ja, en dat is hetgene wat je verneemt. Maar ik denk, als je mensen op stritten vreet je, dat je daar net zo bewust van binnen. Nee. Wat is nou de gouden formule Nefsdijk? Ik van de gedik? Nou, ik zou altijd zieken naar de combinatie. Alleen de gouden formule zit gewoon in hutwerkje en je kopbroeken. En volgens mij is dat de basis van crisis in te komen. En doen we dat? Door ondernemers dat in Friesland? Nou, ik vind op dit moment dat de tendens een beetje hing, het wordt niks, wist wel. En ja, dat is net werk voor stien. Ik heb zoiets, je moet gewoon hutwerkje en je moet genieten van wat je doet. En daarom ben je ondernemer. En daarin wordt het zo nou nog lastig. Een ding verhoor je, dat is ik zo. Alleen nog daarin moet je in je holle ik creatief en flexibel wezen. En denken van, goh, hoe kan ik dit nou ooit doen? En een leuk voorbeeld vind ik bijvoorbeeld, ja, een fietsenwinkel is persoonlijk wat mij betreft. Dus als ik Eddie een aardige kerel vind en hij heeft een gunfactor bij mij, dan keep ik die fiets wel bij hem. Ik zeg net dat het overigens voor alle mensen geldt. Maar ik denk wel dat het gezicht van een zaak volle meer naar voren moet. Nou, jouw gezicht is nou de zin. Toch nog eventjes net hoe je winkel, maar het project wat je hem opstarten hebt. Precies. De Bindwarpen en Oorsteden, die zegt, ja, dat ziet er goed uit, dat is leuk. Ja. Hoe ontrolt hem dit nou? Hoe het ontstaan is of hoe het verder gaat? Hoe gaat het nog verder? Nou, dat komt in een stroomversnelling terecht. Kijk, we hebben het project wat wij hebben opgestart is niet om een oplossing voor de online verkoop te zoeken. Dat gaat veel breder. Hè? De problematiek is ook veel breder dan alleen de online verkoop. Vergrijzing is een issue. Het vertrouwen in het algemeen. Banken die steeds minder staan te springen om iets te doen. Hoe ontwikkelt zich dat? In ons geval, ja, het feit dat ik hier zit, dat wij gisteren bij de omroep waren, dat gaat in een stroomversnelling. Dus wij worden geforceerd, en dat hebben we ook nodig, en dat vinden we ook leuk, om mee te gaan in die stroomversnelling. Oké. Nou, heren, Tierenduin, mooi dat dit verhaal weer even duidelijk worden is en dat dus ik mensen luisteren, hè? Ja. En zorgen naar Bient en dan die adviezen oppakken. Ja, dit wie dan Bient voor jou. Zorg op uw Facebook-site voor meer informatie, leuke filmpjes en nog meer aardigheden, mooie fotootjes. Voor nu nog een hele noffelijke joen en ik zit je morgen weer dus ontmoet.